Ik ben vandaag in de Time-out van Oostburg, waar vanavond het Viva la Carnavalfeest zal plaatsvinden. Morgen is het carnaval, maar vanavond wordt er hier al vrolijk gefeest. De muziek staat al aan achter me, dus laten we eens gaan kijken. Naar het Zwitserland, waar het zo vaak is. En daar zorgt daar zijn geliefde meid, die de liefde krijgt van Johnny's beest. Maar hij ziet de ster en die wijst hem de weg. Kunt u iets vertellen over wat er vanavond gaat gebeuren? Ja, we doen vanavond organiseren we een carnavalsfeest. Dat is voor de jongeren uit de gemeente Sluis van 12 tot 23. Indigo zal ook aanwezig zijn om uitleg te geven over alcohol. En het is eigenlijk om de jongeren een carnavalsfeest te geven, maar dan toch ook tegelijkertijd voorlichting over alcohol en drugs en seks tijdens de carnaval, zeg maar. Om daar al iets over mee te geven. Ja, en doen jullie dit elk jaar of is dit de eerste keer? Dit is, zover ik weet, de eerste keer dat we dit ook echt met carnaval doen. We doen natuurlijk wel vaker, organiseren we verschillende activiteiten. We hebben ook wel eens een Halloweenfeest gegeven, dus dan was het in oktober. Maar met carnaval is dit, zover ik weet, de eerste keer. Oké. Ja, leuk. Ja, jawel. En jij? Ja, helemaal bezig te gaan, jongen. Ik vind het heel leuk. Zoals jullie zien is het een gezellige boel daar binnen. Muziek staat flink aan, er wordt veel gedanst. En mijn werk zit er weer op. Ik ga naar huis.